Midden in de Friese wouden, daar zijn ze niet te houden bij de ronde van Surhuis de Veen. Want er draait hier om de snelheid, een puur fysieke wedstrijd door het dorp Surhuis de Veen. Oh, oh, door het veen. Oh, oh, door het veen. Vele profs gaan er beginnen, de superprijs willen ze winnen. Dus op naar Surhuis de Veen. Deze unieke ronde tour, massa's mensen langs parcours in het dorp Surhuis de Veen. Oh, oh, in het veen. Oh, oh, in het veen. De sponsoren staan altijd klaar en het komt steeds weer voor elkaar. Met het motto de schouders eronder is nu al 40 jaar bijzonder. Demarage, Wouter Mollema, Pieter Wenning sluit aan. De raas komt, Zoetemelk komt. Oei, Zoetemelk komt er niet helemaal bij. We rammelen op de borden, dames en heren. Wat een spetterende finale van de profronde van Surhuis-ter-Veen. In de traditie ook een tuinfeest, alle winnaars zijn daar ooit geweest. In het dorp Surhuis de Veen. Om de gouden fiets gaan strijden, Ja, daar willen ze voor rijden op parcours van Surhuis de Veen.